Simmer in Friesland is Joet te gast in Makkum. En het is druk hier in de Sluis. Zit om een havenklap, zit ik de bregen hier. Binnen zo'n toeristen. En dat toeristische plak, dat litten we zien. En dat doen we gewoon van de historie van zelfs. Tichelaar, je kent het wel van Ierdewerk. En we beginnen ook nog eens even zien bij een mooi huisje binnen. En dat zit helemaal vol met al die tegeltjes van Tichelaar. Je kent het toch keepje, had je willen. Otto, mijn gids van Joet in Makkum. Maar dat klopt net helemaal, Nee, hè? dat hoeft niet helemaal. We zijn in Statum. Staat hem? Statum. Makkum bestaat uit twee verschillende plakken eigenlijk. En dat is wel bij elkaar komen onder de naam Makkum, maar we zijn nou in Statum. Makkum, dat luidt daar ergens in het noorden, zeg maar. En wat ben jou? Statemer of Makkumer? Ik viel me Statumer. Ik ben hier in het hart van Statum. En mooi, een prachtig wagengebouw. Het symbool van Statum. Oké, maar we doen Joet gewoon Makkum. Zullen we dat maar wel? We houden het te maken. Maar het is net ingewikkeld. Nee, Zullen we eens even naar we doen binnen net te zien? moeilijk. Ja, dat is goed. Mooi gebouw. Jazeker. Nou, dit is uw trots. Mooi bel. Ja, een hartstikke mooi bel. Dat is van het marineschip Makkum. Hare Majesteit Makkum. Als een schip in renovatie is of tijdelijk uit tjenst, dan wordt de scheepsbel gebracht naar de stad of de gemeente waar die nog niet is. Dus Makkum. In dit geval Makkum. En wij maken een body. En wanneer gaat hij weer om? Nou, dat duurt een maand of 8. Maar dat hier hing in blauw en dan... En soms even een slinger eromheen. Ja, Lekker. zo normaal leveren ze hem zonder klepel. Maar wij vragen van, wil die klepel er wel bij hebben? Want, nou, ik heb eens even... Even krijg ze nou ook even... Even rammelen, mooi. Even rammelen, nou, dat is leuk. Maar dan ben we heel vies, mooi. We zijn nu bij de Hang, een onderdeel van de visconservenfabriek van de Gebroeders van den Berg. En het is een heel belangrijk bolwerk van het verzet in Makkum. Nou, ze zijn zien, want dit ziet eruit als een... Poeh, Nou, mooi oude bende hier trouwens. dit hier dus het broeinest van het Makkumer verzet, de conservenfabriek en de ielriekerij. Hoe dienen ze dat dan? Nou, de munitie die waren dropt uiteraard, veel boeten Makkum. Per priem waar het ongeveer hierheen en dan verstoppen en distribueerd, zeg maar. Tussen de vis. Tussen de vis, ja, waarom niet? En de munitie waar bijvoorbeeld die blikken zien. Ze kon toch conserven maken, dus dat is weer een prachtige manier om het via de transport te regelen. Maar het is toch misgong, hè? Zwartste dag van Makkum. Ja, zo'n april 1944, toen is er een enorme razzia geweest, naar aanleiding van Verrieën. Er is hier het zich binnenvrotten in dit bedrijf, zeg maar, en die wist precies wie er werken en die wist ik wel wat er omhang weer. Dus die had ze vriezen. En dat ben zo'n bij omkomen. Wat gebeurt je, hè? Nou ja, de bedoeling is om troot gat te kropen en dan ben je gewoon een echte Makkumer. Eigenlijk is dat het hele verhaal. En elke keer kroept er terug in? Ja, iedereen gaat er terug in. Even rustig, Ja, even zien. Even zwaaien. Oké. Nou, mooi man. Ik dacht Makkum is een vissersdorp, maar het is eigenlijk helemaal net zo, hè? Het is vol meer industrie. Ja, het is echt groot door de leverantie van bouwmateriaal. Steenfabrieken, dakpannenfabrieken, scheepsbouw, industriemolens en kalkovers voornamelijk. Meer dan 100 kalkovers. En dat het weer te krijgen mooi het bedrijf wat er nou nog is. Nou, dan komen we automatisch uit op Tichelaar. I could have spent all my money, lose the diamonds and the gold. Eigenlijk is er geen tegel hetzelfde. En zeker ik voor elk project, want dat ben eigenlijk een projectfabriek geworden. Elke keer is het een andere vorm. De ene keer is het een tegel, de andere keer is het een 3D-object. Dus er zijn heel veel variaties mogelijk.
Just nog echt de traditionele manier van hoe uiteindelijk Delfts aardewerk maken wordt en schilderd wordt. Dus het houdt in, dus op een gele klaai werd een 10 lagen glazuur doorheen zit. Waar ze met kleuren en hoofdzakelijk maar kobaltoxides op schilderen. En die dan later samen, dat de schilder zijn decor schildert het, uiteindelijk bakt wordt en waar die kleuren prachtig mooi in elkaar oervloeien. We hebben een nijproject, dat is eigenlijk in het centrum van Delft, waar een bijzonder gebouw gebouwd wordt. In de vorm van alle prominente huisjes, waar prominente Delftenaren niet wennen. We hebben de hele buitenkant van bekleding hier. De tegels voor die buitenkant hebben we al hier aan maken en die hebben we al hier al glazuurd. En die liggen klaar voor straks aan de gevel te monteren. En we zijn nu bezig met de binnenkant, wat eigenlijk ook heel bijzonder is. Dat wordt Ingrid kunstproject. Delfts aardewerk is een techniek en wij hebben eigenlijk een fabriek die dat nog beheerst en kent. Tichelaar is Makkum en Makkum is Ierdewerk. En dat ken ik nou echt zien in het huis wat ik nou bezien zal. En het is wel aardig, want het huis is te Cape. En had je het Capeje, moet je wel een beetje fan wezen van tegeltjes. Want er ben er een heel soort. Arnold. Hey Roelof. Bijzonder, ik ben mooi makelaar terug een wenning in. Ja, dat was het natuurlijk voor Cape, snap ik. Heel graag. Maar vertel maar, waarom is het zo bijzonder? Ja, het is een schitterend pand. Een jaar of 20 geleden bijna helemaal opnieuw opgetrokken. Maar wel met authentieke details. Heel veel tegeltjes. Dus je moet er wel van houden met recht. Maar ook de voorgevel is helemaal opnieuw opgetrokken. Maar wel met hele oude steentjes die vrij zijn gekomen uit een verbrand pand hier. De meitak uit de markt, van de markt af. Kom verder, zou ik zeggen. En het begint meteen in de hal al. Er zitten in het pand ruim 2500 Makkum tegels, wandtegels wel te verstaan. Merendeels uit het huis ook gekomen, dus die zijn echt oud. Ik zie daar nog volle meer, maar ik zie hier echt nog iets moois. Dit is een ornament. Dit is Bouke Jansen, dat is de eigenaar? Dat is de destijds die het heeft laten bouwen in 1685. Dat is de originele gevelsteen die erin in zat. Maar ja, zoals je ziet is hij aardig verweerd. En heeft een nieuwe laten maken en de oude hier een mooi plekje gegeven in de hal. Hier heb je de voorkamer, de woonkamer eigenlijk. Ook de vloer, die komt uit het oude huis. De grote estrikken die lagen boven. En daaronder, onder een laag schelpen nog, kwamen al die kleine estrikken vandaan. Dus er zijn veel gebruik gemaakt van de oude materialen. En dat de balken, plafondbalken wat scheef zitten, dat is niet de slechte timmerman in 2002 geweest, maar ook dat zijn de oude balken nog die erin zitten. Hier hebben we dan nog een achterkamer met ook schitterende tegelwand erin. Ja, Het zijn dit ben er een heel soort. Ja, de mooiste hier in de woonverdieping, dus in de woonkamer, toilet. En de mindere exemplaren zijn in de kelder terechtgekomen. Nou liep het mij dit net een makkelijk huis om te verkepen, want je moet echt van tegeltjes houden. Je moet hier echt een gevoel bij hebben. En, dus dat is even een uitdaging voor mensen die even anders willen wonen. Maar ik heb het ook wel eens gezien met moderne meubels en inventaris. En daar kan je echt wel wat leuks van maken. En dan hebben we hier nog een kelder. Met wederom de tegels. En wat ik net al aangaf, ja, hier worden dan de minder goede exemplaren geplakt. Zo. Nou, en dan komt nou de kunst- en kietvraag. Ja, wat vragen we voor? Wat is het werk? Net geen 4 ton. Dus dan krijg je nog €500 terug. En dan kan je eigenaar worden van ruim 2500 tegels. Hele mooie estrikken vloeren en huizen eromheen. Ex zonder stroon is het zeker de moeite waard om eens even naar Makkum te gaan. Prachtig dorpje, 2 binnen er, dit nou in. Ze krijgen de sticker Simmer Friesland en morgen geven we nou kosten tillen. Echt mooi.